wat het ook al mogen zijn. Heer, U bent onze bron. En we ontvangen dit van U vandaag door het geloof in Jesus naam. Amen. Ook ons thema voor vandaag is een goede boodschap. Het is nog niet nieuwjaar, maar ik heb een goede voornemen. En dat is om vandaag korter te preken. Voor mij gaat het lukken, dat weet ik niet, maar ik ken al die tekenen. Wanneer de mensen zo beginnen, precies of niemand meer thuis is, dan weet ik, nu is de tijd om af te sluiten. Goed, ons thema voor vandaag, een goede boodschap. Naar aanleiding van het kersttijd die binnenkort gaat zijn, voelde ik om deze boodschap met ons te delen. De grootste, de beste en de mooiste boodschap die ooit aan de mens gegeven is de boodschap van het evangelie. Amen. In Lucas 2 vers 10 lezen we aan die engel die aan die herders verscheen en dan zei tegen hen, jullie hoeven niet bang te zijn. Nou, doorheen de Bijbel lezen wij dit op verschillende plaatsen, dat wanneer God een engel stuurde of wanneer hij zelf als Jezus verscheen aan de mensen, dan begon hij dikwijls met die woorden, vrees niet, wees niet bang. Want weet u, wanneer we in Gods tegenwoordigheid komen wij door het geloof, niet door ons vrees. Niet omdat wij hem vrezen, wij respecteren hem wel, maar omdat wij in hem geloven. Jullie hoeven niet bang te zijn. In die tijd verwachten mensen zo dikwijls oordeel en afwijzen. En dat ze op hun zonden en hun zwakheden en tekorten gewezen zouden worden. Maar de engel komt met goed nieuws. Jullie hoeven niet bang te zijn, want ik breng jullie goed nieuws. Dat goede nieuws is voor het hele volk. Het hele volk. Iedereen. Nou, er is een tekst die het hele evangelie in één enkele zin bevat. En dit leert ons over de hart van God. Voor de mens. Over de missie van Jezus naar de mens toe. En de belofte van het eeuwig leven. Dat is één tekst die ons dit alles vertelt. En dat is in Johannes 3 vers 16. Want God heeft zoveel liefde voor de wereld dat hij zijn enige zoon heeft gegeven, zodat ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. En wij gaan een beetje kijken naar die tekst vandaag. Deze tekst gaat ten eerste over de Vader. God heeft. Hij is de bron. Het begint bij hem, niet bij ons. Ik vind het prachtig wanneer mensen getuigenissen geven hoe dat zij tot de Heer gekomen zijn. Voor mijzelf, mijn eigen getuigenis is voor mij ook persoonlijk kostbaar. Maar het gaat niet om ons. Het is God die vanuit zijn grote liefde ons getrokken heeft. Hij heeft het mogelijk gemaakt om bij hem te komen. God is de bron. Het begint bij hem en niet bij ons. Soms gaan mensen getuigenissen geven en dan komen massas mensen er naartoe om daar naar te luisteren.
maar soms is dit vir my asof die nadruk lig verkeerd. Asof die mens iets spesiaal sou doen zijn omdat dit met hem of haar gebeurd is, in plaats daarvan om die nadruk by God te leg. Dit is by hem begonnen. Hy heeft getrokken. Hy heeft dit mogelijk gemaakt. So het begin by hem, nie by ons en ook nie by onze goede daden of prestaties. Nie omdat wij speciaal zijn of omdat wij so goed waren dat God naar ons kyk. Hy deed dit vanuit zijn genade. God heeft soveel lief gehad. Romeine 5 vers 8, een van die mooiste teksten in die Bijbel. Sê maar, God heeft ons zijn grote liefde getoond door Christus te sturen en hem voor ons te laten sterven toen wij nog skuldige sondaars waren. Wij verdienden dat niet. Wij waren niet zo speciaal. Maar omdat God ons lief had, heeft hij dit voor ons gedaan. Heeft hij Jezus gestuurd en hem voor ons laten sterven in onze plaats. Zo lief heeft God de wereld gehad. Wat kan een mens toch egoïstisch zijn, hè? So dikwijls gaat het voor ons om ik en mij en dit wat van mij is en mijn behoeften en mijn rechten. Maar hij zegt hier in Johannes 3 vers 16, zo lief heeft God de wereld gehad. Voor God gaat het om de wereld. Het evangelie is niet exclusief, maar is er voor iedereen. Iedereen van ons ook. Wij moeten het boodschap van Gods liefde ook in heel de wereld aan iedereen brengen. God heeft niet alleen het lichthuis lief. God heeft de wereld lief. En naarmate wij meer Gods hart gaan leren kennen, gaan onze harten ook open gaan voor de wereld. Ik kan het niet beschrijven, ik kan het niet uitleggen, maar ik heb een hart voor Pakistan. Dat is iets wat God in mijn hart gewerkt heeft voor ik nog Pakistan gezien heb. Voor ik daar was, ervaarde ik dat God wil mij daar hebben. En toen ik daar kwam, toen zag ik dat nood en ik was een dag aan het bidden, ik zat van voor in een samenkomst en was alsof die Heilige Geest legde zijn hand op mij. En hij zei, ik wil dat je hier zal helpen. Dat was 2016 en sindsdien heb ik mijn best gedaan voor die mensen. En vooral voor de voorgangers, die in uiterste armoede moeten werken, die soms dagen weg zijn van huis. Het is een uitgestrekte gebied. En dan moeten zij 2-3 dagen reizen om een kleine huisgemeente te gaan bedienen. En als herder van een gemeente raakte dat mij, toen ik een opoffering zag. Voorgangers die onder de armste van de armen ging werken. Mensen die in steenfabrieken werken, die heel gezinnen, kinderen 5-6 jaar oud, die niet naar school gaan, maar stenen maken met hun handen, niet met machines. Dat raakte mij. En die voorgangers die onder die mensen gaan werken, die geen collecte gaan krijgen, die wiens gezinnen dikwijls zelf honger moeten lijden, omdat papa voor
vir God werd en die hart vir die arme neer, dit raakte my. My broer en my sus, God heeft die wêreld lief. Hy heeft iedereen lief en hy heeft 'n plaas ook vir iedereen van ons. Wij kunnen niet allemaal gaan, hè? Maar wij kunnen al in bidden. En wij kunnen misschien geven voor evangelisatie of de zenden of wat ook al. Maar ik geloof, naarmate die eindtijd steeds meer een realiteit wordt, dat wij ook gaan ervaren dat God ons ook meer en meer een hart zal geven voor de wereld. Het was mij zo prachtig om die getuigenis te horen ook die tijd van Patrick in Adassa. En als ik hem zou moeten vragen, hoe is dit gebeurd dat jullie een hart kreeg voor Cyprus, hè? En ik denk niet dat ze mij daar echt een antwoord op kunnen geven. Dat is iets wat God bewerkt heeft. Jaren geleden was er de China Inland Mission geweest, waar zendelingen naar China toe gingen. En ik heb sommige van die verhalen gelezen. Vrouwen ook, alleenstaande vrouwen die als zendeling naar daar gingen. En dan gingen zij in kinderhuizen werken en scholen en zo. En dan vertrokken zij, het was in ieder geval vooral vanuit Canada georganiseerd, dan vertrokken zij zonder om te weten of zij ooit weer zullen terugkeren. Indien zij leven blijven, na 45 jaar, zullen ze hun familie terugzien, wanneer ze met pensioen gaan. En zij hebben die prijs betaald. Vele van hen zijn daar gestorven aan ziekten en ontbering. Maar ze hebben een werk achtergelaten die tot vandaag voortbestaat. Ze hebben geïnvesteerd in de plaatselijke mensen. En toen vervolging kwam, moesten zij vluchten, terugkeren. En toen waren daar mensen gereed om het werk voor te zetten. En vandaag is het gegroeid enorm. Ze zijn daar met miljoenen gelovigen. God heeft de wereld lief. Het evangelie is niet exclusief, maar is er voor iedereen. En wij moeten met God gaan meewerken. Wij moeten Gods hart hebben. Weet je, als wij zouden gaan bidden en vragen, Heer, toon mij uw hart, zal God ons de wereld tonen. Lucas 24 vers 47, van Jeruzalem uit zou dit bericht over de hele wereld uitgaan. Ieder die zijn zonden aan Christus belydt, krijgt vergeven. Ieder. Ik, u, maar ook de wereld. Laat ons ook de wereld gelegenheid geven om voor Jezus te kiezen. God is zo groot, zo wonderbaar. Romeinen 3 vers 22. Iedereen kan nu vrijgesproken worden door te geloven in Jezus Christus. Het maakt voor God niet uit wie of wat het je bent. Iedereen kan vrijgesproken worden. Ook de mensen in Afrika, de mensen in Azië, de mensen in Amerika, waar ook al. Iedereen kan vrijgesproken worden. Laat ons met God meewerken. En het maakt niet uit wie of wat dat je bent. Maakt niet uit of het ergens in een bergdorpje is, daar in Nepal of in Lesotho. Iedereen kan gered worden. Gods hart is er voor iedereen. De Handelingen lezen wij van Filippus,
die op 'n eensame weg moes gaan en een persoon gaan bedien, want God het 'n hart vir die een persoon. Hy sê ook, hy sal 99 agterlaat om agter die een aan te gaan. En weet u, ek dank God. Op 'n bepaald moment was ek die een. En u was ook die een. Waar God naartoe ging. En hy begon te trekken aan u. En hy begon in die hart te werken. En daar kwam een begeerte om God te dienen. Om God te leren kennen. Om gered te zijn. En toen stuurde God iemand om met u te delen. Om u te helpen. En zijn geest begon in u te werken. En hij werkte die eeuwige leven in u. God houdt van iedereen. Ook die enkele. God heeft gegeven. Echte liefde blijft niet bij een gevoel, maar wordt een actie. Liefde geeft. God heeft gegeven. En ik weet dat in die moderne samenleving, wanneer het gaat over geeft, dan onmiddellijk denken mensen over geld. Hè? Wat deed God? Hij gaf zijn zoon. Weet u, het beste die wij kunnen geven, dat was is ons tijd. Voor God, maar ook voor zijn kinderen. Gewoon tijd, soms om te bidden. Als u niet weet wat of waarvoor te bidden, vraagt het. Heer, voor wie kan ik vandaag bidden? En onmiddellijk zal u denken aan al uw eigen behoeften. Hè? Alles wat u nodig hebt. Ignoreer dat zo even. Zeg, Heer, ik bedoelde niet mezelf. Voor wie anders kan ik bidden? En God zal jou een naam, een persoon geven en jouw gedachten. En dan vraag je, Heer, waarvoor moet ik bidden voor die persoon? En achteraf kan je die persoon gaan vragen, zeg, ik heb voor u gebeden voor dat. Had je dat nodig? En bijna 100% van de gevallen zal die persoon zeggen ja. Want God heeft de wereld. Zijn liefde werd een actie. En zo kunnen wij ook onze liefde voor anderen tonen. De boodschap gaat over de Vader, maar gaat ook over Jezus. God gaf zijn enige zoon om de wereld te redden, niet een engel of een knecht om onze zonden te dragen en voor onze redden te bewerken. Hij gaf zijn zoon. Hij gaf Jezus. En ik moest eraan denken, God is liefde. Zijn liefde bracht hem zover om Jezus te sturen. Jezus is deel van de drie-enige God. Dus hij deelde dat liefde. Liefde was in zijn hart toen hij naar deze wereld was. Het is liefde die hem zo ver bracht om in onze plaats te komen sterven. Om ons redden te bewerken. Zodat ieder die in hem gelooft niet verloren zal gaan. Jezus is de enigste weg naar de Vader. En wij leven in een tijd waar dit nogal in is om politiek correct te zijn. Ik zal het zo zeggen. In Zuid-Afrika was er een bepaald moment een biskop van de Anglikaanse kerk. Hij is al ondertussen ingegaan. In Engels zeggen ze die past. En soms is het goed dat mensen passen. Ze hebben een taak vervuld en dan gaan ze. Naar waar ook al. En hij dat is ook een van zijn leerstellingen. Zijn alle wegen leiden tot God.
nie wat die Bybel sê. Is maar een weg tot die Vader. In Johannes 14 vers 6 zijn die woorde van Jezus zelf. Ik ben de weg, de waarheid en het leven, antwoordde Jezus. Ik ben de enige weg tot de Vader. Is dat politiek correct? Ik denk het niet. Mensen willen graag horen, je kan het ook via wie ook al doen, via Mohammed, via de Hindoe goden, via Boeddha. Je kan het via jezelf ook doen. Nee, Jezus is die enigste weg. Want niemand anders is voor ons gestorven. Niemand anders kon onze zonden dragen, want niemand anders was zondeloos geweest. Niemand anders kende de weg tot die Vader. Ik moet denken, jaren geleden, nog in de Aastomstraat, waar wij daar woonden, ging die deur bellen, waren 2 Jehovah getuigen. Een ouderen en een jongeren. Een senior en een leerling, hè? Zo werken ze. En dat was die leerling zijn taak om met mij gesprek te voeren. Nou, normaal hou ik daar mij niet met hen op, maar die dag voelde ik ook, dat kriebelt, ik heb iets om te zeggen. Dus ik begon een gesprek met die manneke en ik vroeg hem, ik zeg, kennen jullie God? En hij zei tegen mij, wij zijn op zoek naar hem. Wij zoeken hem. En ik zei tegen wel, want dan ben je op de juiste plaats, want we hebben hem gevonden. Wij kennen hem. En hij keek zo naar die oudere man die erbij stond en hij vroeg hem, wat moet ik nu zeggen? En die man keek, ik weet het niet. En ze zijn verder gewandeld en toen als een toetje zei ik tegen hen, weet je, jullie kunnen vandaag nog kilometers gaan wandelen. Dan ga je geen millimeter dichter bij God brengen. Dus alleen dankzij Jezus. Hij is die enigste weg naar de Vader toe. Niet verloren zal gaan. Dat niemand verloren zal gaan. Dat is Gods begeerte. En dan 1 Timotheus 2 vers 4. Want hij wil dat alle mensen gered worden. Hij wil dat alle mensen gered worden. Ook onze familie. Ook onze vrienden. Ook onze buren. Daarom kunnen wij een geloof gaan bidden. Soms denken mensen, ja, maar is dit Gods wil dat die ook gered zal worden? Ja, dat is Gods wil. En het woord zegt, als wij bidden volgens zijn wil, verhoort hij ons. Zo wanneer ik bid voor iemand om gered te worden, bid ik volgens Gods wil. God wil die redden. God zal zijn best doen om die persoon te bereiken. En als die Heer ons zo leidt om te getuigen of wat ook al, laat ons dit doen. Want God wil die redden. Maar eeuwig leven heeft. Het eeuwig leven is Gods plan voor ieder mens en is een relatie met God die begint op het moment wanneer wij geloven. Wanneer begint het eeuwig leven? Is niet één dag wanneer wij gestorven zijn, wanneer wij naar de hemel gaan. Dit is niet wanneer eeuwig leven begint. Dit begint die moment wanneer wij ja zeggen tegen Jezus. Ja, Heer, ik aanvaard u als mijn verlosser. Ik stel mijn vertrouwen in u. Dat is die moment dat eeuwig leven begint.
Wat is ewig lewe? Is om 'n relasie met God te hê. Dis om God te ken. Dat is die simpelste definisie van ewig lewe, is om God te ken. Jy kan nie in sy lewe deel sonder om hem te ken. Ek herinner my, toen ek als jong student tot bekering kwam, ek kon nie stoppen met singen. Nou, ek weet, nie iedereen sou my graag wil hoor en singen, maar ek wandel alleen. Niemand kon my hoor. Soms was het hier stil van binne. En er was een lied die ek song. In het Engels, I'm a new creation. I'm a brand new man. All things have passed away. I'm born again. Maar jy het dit ook in Nederlands vertaald. Ben een nieuwe skepper. Een nieuwe mens. Alles is voorbij gegaan. Is alles nie. Ek ben een nieuw skepper. Een nieuwe mens. Ek kon niet stoppen om dat te sing. Dat was een van die eerste Pinksterliedere die ek hoorde, en dat is in my hart gekomen. Ek was so vervuld van liefde, van dankbaarheid. Ek heb jaren erna verlang om God te mogen kennen, om dat vrede my te ervaren. En toen dat gebeurde, ek kon nie stoppen om dat lied te singen. Ek was so blij, ek was so dankbaar. Ek ben gered. Ek ben gered. Ek ken my Vader. Ek ken God. Wat is, dat was so heerlik. Tot vandag kan ek my die gevoelens nog herinner. Die emoties. Dat diepe blydskap en vrede in my. En dit was in Pretoria, waar ek die tyd studeerde. Nou Pretoria staat bekend voor jacaranda bomen. Maria kent het, dat is onbeschrijfelijk mooi, zijn paarse bloemen. En zekere tijd van die jaar, dan vallen die bloemen eraf en dan straten, stoepen, alles bedekt met die paarse bloemen. Prachtig kleur, dat ruikt ook heel aangenaam. En daar was ek onder die boom door aan het wandelen. En ek ben gered. En ek ben gaan singen. Ek ben er gewoon van geniete. Heerlijke tyd in my lewe geweest. En om elke dag opnieuw weer te ontdekken hoe dat God in my werkt. Hoe dat hy my leert. Hoe dat hy met mense in aanraking brengt. Ek was ook ek sal so zeggen, van die medestudenten waren bang van my. Ek was nie beter. Dus die internaat waar ek logeerde was seker zo'n 2 kilometer vanaf die universiteit. En normaal wandelde ek daar wanneer ek les had. En als een medestudent die tweede keer met mij meewandelde, dan zag ik dit als een teken van God. Die moet bekeerd zijn voor wij daar geraakt. Gaf het gas. En dan wordt hij niet meer met me meewandelen. Ik was jong en dom. Maar ik had een begeerte om dat leven die ik in mij had, ook te delen met anderen. Dat brandde mij. Het was voor mij niets belangrijker dan dat. Nou later had ik meer wijsheid gekregen. En deed ik het niet meer zo en probeerde ik te luisteren naar de Heilige Geest. Wanneer er opening kwam dat ik kon spreken. En een korte tijd daarna was het ook mijn voorrecht.
deelde ook 'n kamer met 'n ander student en in die internaat en ek bad vir hom. Was 'n Engelsman gewees, Engels student. En voortdurend was ek aan bidde vir hom. Ek kon nie die evangelie deel met hom. Ek ervaarde gewoon na die ervaringe dat ek moet wag en op die dus ek was aan bidde. Maar ek kon my ding doen. Dus 's avonds voor ek ging slapen, dan ging ek knielen voor my bed. En dan was ek God aanbidden. Sagtjes, hy hoorde nie, maar hy sag my. Ek voelde sy oog in my rug. Maar dit wat ek deed, om te getuigen. En dan was ek God aanbidden en ek was vir hom aanbidden. En een weekend, hy woonde of sy ouders woonde in Johannesburg, so 'n kleine uur reis in vandaar, en hy was na huis gegaan vir die weekend, ek nie. En die sondagavond kwam hy terug en hy kwam die kamer binne en die eerste woorde die hy tegen my sê wat, Willie, jy vir my bidde, ek heb God nodig. En ek leid hom na die Heer. En God deed hom wonder in sy lewe. Hy was my eerste bekeerling. En hy en sis was my tweede. Het ewig lewe is vir ieder mens. Ieder mens. En as wij gaan bidden en wij luisteren naar die Heilige Geest, dan sal er openinge komen waardoor wij ook mense kunnen bereiken voor die Heer. Maar de boodschap gaat ook over de Heilige Geest. Dit is de Heilige Geest die dat boodschap, of het boodschap van het evangelie persoonlijk maakt. Hij maakt het persoonlijk. Dit is hij die met die mens spreekt. Dat die mens voelt, nu praat God met mij. Die luistert misschien naar een preek of die leest een Bijbeltekst en die ervaart, God praat nu met mij. Met mij alleen. En er zal met mij gebeuren dat zondag na die dienst, als iemand naar mij toe komt en die zegt, die prediking was alleen voor mij. God heeft met mij gedeeld. En dan was die voorbereiding, bij die voorbereiding had ik die persoon helemaal niet eens om mijn gedachten gehad, maar God wel. Hij maakt het persoonlijk, hij zal hier een boodschap laten brengen voor één persoon. Er zitten misschien duizenden, maar één persoon zal geraakt worden. Hij maakt het persoonlijk, hij overtuigt ons. Hij maakt ons ook gereed om te reageren. Hij skep die begeerte in ons, om daarop te reageren en zeggen, ja Heer, ook ik heb u nodig. Ook ik wil Jezus aanvaarden. Ook ik wil Jezus volgen. Hij werkt ook het geloof in ons. Want het is door geloof dat wij gered worden. Geloof in dit wat Jezus voor ons bewerkt heeft. Wat is geloof? Dat is gewoon vertrouwen. Om ons vertrouwen in hem te stellen. En hij maakt ons dan ook levend met het eeuwig leven. Alleen God zelf kan eeuwig leven geven. Hè? Want hij bezit het. Hij leeft voor eeuwig en hij kan zijn leven delen met ons. Hij kan ons als het ware binnenbrengen in zijn leven. Zodat ook wij eeuwig mogen leven. En dat is het werk van de Heilige Geest. Hij is een persoon. De boodschap van het evangelie is eenvoudig. Dat is simpel. Dat is krachtig. Dat is levensveranderend. Dat raadt
iedereen. Dit is bedoel vir iedereen. Gods hart is dit vir iedereen. Hy wil iedereen as sy kind aanneem. Ek moet denken aan D.L. Moody. In die 1800s was hy een enorme bekende evangelist, vele duisende tot sy bediening tot bekering gekom het. Maar op een keer, ek stel heel belang in die kerkgeskiedenis, hoe die mense self tot die Heer gekom is en so. En weet jy, dit was sy sondagsklas onderwyseres. Sondagsklas juffrou. Die het klein Dwight L. Moody na die Heer gelei. En hy was toen een kleine, ik kan zeggen, tjokkerke, nog geen 6 jaar oud. En hy sat die dag daar en sy leg dit evangelie uit en hy reageerde. Hy reageerde daar. En hy werd gered. En hy werd een van die grootste evangelisten die die wêreld ooit gekend is. God wist wie hy was. God wist wie hy kon gebruik om hem te gebruik. En miskien het die vrou gedacht, ja wel, ek heb toch eentje vir die Heer kunnen brengen, sonder om miskien ooit te weten wat er achteraf sou gebeur. En die impact die deze kind op die wêreld sou hebben. Het gaat in die evangelieboodskap over de Vader die lief heeft, de Zoon die redt en de Geest die lewe geeft. Deze boodskap is niet alleen waar, maar is ook persoonlijk voor iedereen van ons. Voor mij, voor u, voor heel de wereld. En ik wil afsluiten, en deze keer is het echt. Ik wil vragen dat wij allen onze ogen zullen sluiten. Ik wil gelegenheid geven, misschien is er vandaag iemand van ons. Ik vraag je ogen, ik weet u werkt in België, die zegt sluit je ogen aan, iedereen zijn ogen open. Want ze willen zien wat gebeurt er. Wat gaat hij niet doen? Ik vraag u dat we elkaar gewoon respecteren, onze ogen dicht. Ik ga mijn ogen ook dicht doen, oké? En als u aangesproken voelt vandaag, wil je gewoon uw hand opheffen. Wij gaan niet kijken. Neem gewoon vrijmoedigheid. En ik ga voor u bidden. Ik vraag u om echt vanuit je hart deze woorden ook te herhalen. Al doe je het gewoon stilletjes, maar om dit te doen. Vader God, dank u wel dat u ook mij lief heeft. Dat u Jezus ook voor mij gestuurd heeft om mij te redden. Ik aanvaard vandaag Jezus als mijn verlosser, als mijn redder. Dank u Vader dat u vandaag ook aan mij eeuwig leven geeft. Ik prijs u daarvoor. Dank u dat u mij vandaag uw kind maakt. In Jezus' naam. Amen. God is niet ver. Jaren geleden ging ik een bejaarde dame bezoeken in een rusthuis, daar in Leopoldsburg.
En sy vertelde my haar lewensverhaal. Ek ben al heel geïnteresseerd in dit. Ek vind die oudere het my veel lewenslesse geleer die sy met ons kan deel. Ek luister graag na dit. Soms zijn sy dinge al vergeet en die wij nog moeten leren. Hè? Maar er was ook veel miserie mee gepaard en op een bepaald moment moest ik vertrekken. En ik ervaar gewoon, ik moet haar vragen of ik met haar mocht bidden. En zij zei dus, ja, doe maar. Nou, ik had mijn hand op haar schouder gelegd, heel kort, simpel gebed gebeden. En ik zag hoe dat een shock door haar lichaam ging. Dit zo. En dat was, zij kon het niet beschrijven. Iets was in haar aan het gebeuren. God is niet ver. Waar u ook al gaat. Als u gered bent, gaat God met u mee. U hoeft niet ver te gaan zoeken. Hij is in u. Hij is bij u. Zijn geest woont in u. Hij kan wonderen doen op de meest onverwachte momenten. Amen. Laat ons bidden. Dank u wel, Vader. U bent zo goed voor ons. Dank u voor uw liefde. Dank u dat u ons gered heeft, dat wij kinderen mogen zijn, dat u Jezus gestuurd heeft, dat uw Heilige Geest ons levend gemaakt heeft en het eeuwig leven aan ons bewerkt heeft in Jezus' naam. Dank u wel, Vader. Amen. De Heer zegent u en dan is er koffie.